gedraaid. Dat hij met zijn hoofdje naar buiten kijkt. Ja, zo is het. Annelie, goedemorgen. Hey, Edwin. Ik overval je weer lekker terwijl je nog druk bezig bent met inrichten. Zeker. Puntjes op de i en zo. Maar je bent verhuisd en je gaat vandaag, straks ga je open. Klopt. Vertel eens, want vorig jaar toen zei je van, je noemt net Taco, dat je dit samen met Taco zou gaan doen. Nou, die plannen zagen wij. Taco is huis aan het bouwen hier, op het Klein Vlaanderen. Taco. Die zou andere dingen gaan doen. Taco is andere, maar Taco blijft ook wel handelen hoor, dus die blijft wel inbrons doen. Want daar is nog een ruimte achter deze winkel. Staat nu nog een beetje vol met zijn bouwmateriaal. Maar daar gaat hij gewoon, vanuit die ruimte gaat hij handelen. Oké, okay, dus dat blijft hij wel doen. Maar ze staat even een beetje op een laag pitje, omdat hij natuurlijk druk bezig is met het bouwen. Maar lieve hemel, dat is gewoon jouw zaak, jouw winkel. Ja. Maar je hebt ook al aangegeven dat het is nog steeds lieve hemel met allerlei dingen die je al verkocht. Maar je hebt ook allerlei nieuwe zaken, toch? Ja, het is meer een combinatie tussen oud en nieuw. Kan je eens wat dingen laten zien zo? Nou ja, kijk, Johnny Walker is bijvoorbeeld oud, maar dat vind ik wel echt een leuk item. Is dat van het whiskymerk Johnny Walker? Ja. Ja, dus is een oud een etalage, een stuk eigenlijk. De kast is oud. Het barretje. Ja, het is nu nog niet ingericht hoor. Ik snap het. En de pauwstoel, een beetje bohemian zeg maar. Maar dit was dat rommelige hok van Taco voorheen. Ja, dat klopt. Dat was het echt strandhuisje. Ja, dat klopt. Ja, en dan heb ik nog steeds... kijk, de kast is oud bijvoorbeeld. En heilige beelden, die blijft natuurlijk ook doen. Ja, want dat is, die vind ik, die engeltjes en die heilige beelden, die vind ik wel heel kenmerkend voor jouw winkel. Ja, dus dat is de heilige Barbara. Dat is de beschermheilige van de brandweermannen onder andere. Wat ik leuk vind, is een beetje mijn stijl. Kijk, opgezette pauw. Ja, er staat een hele mooie vogel. Ja. Maar goed, die lampen zijn dan weer nieuw. Een paar leuke kunstplanten. Ja, die zitten ook zelfs nog in plastics. Ja, die lamp. Ja. Dat zijn nog niet klaar. Maar zie ik het dan ook goed dat je inderdaad ook iets meer meubilair hebt of meubels? Ja, klopt. Ja. Wilde ik eigenlijk in een andere winkel ook, maar dat was zo'n onhandige winkel. Dan moest je steeds met al die meubels helemaal overal doorheen. Smal, ja. Dus, want ik ben zelf ook gek van Chesterfields. Dus we hebben hele mooie vintage Chesterfields. Dat is ook een oudere. En de stoelen, de fauteuils zijn ook oud. Maar de tafeltjes zijn alweer nieuw. Maar ik zie daar bijvoorbeeld, dat zie ik dan gewoon uit mijn ooghoek, zie ik achterin een soort bureautje noem ik het maar even. Maar er staat dan ook een radio op. Is dat een werkende radio die je verkoopt? Of wat is ja, dat? Ik verkoop hem wel, maar ik weet niet of die werkt. Nee. Hij ziet er gewoon heel leuk uit. Ja, nou en of. Ja. Nou ja, dit is dan ook, dat is zeg maar een oud accessoire, maar dat is dan wel nieuw gemaakt. Of tenminste opnieuw, zeg maar, geverfd. Maar die vind ik wel heel gaaf uitzien. Heeft een beetje het uiterlijk van die kisten, van die reiskisten. Ja, dat is heel mooi. Uit Indonesië komt die. Zebraatje. Een echte? Ben ik dol op, hè? Oude prenten. Oh, dat is nog een middelbeeldse prent ook. Ja, dat klopt, ja. Dat kan ik ook weer het West-Indische huis in de Lange Delft. Klopt, ja. Ja. Nou ja, oude paardjes. Dat is een beetje jaren 20. Papier-maché. En die engelen weer. Maar ook heel veel nieuwe kussens, nieuwe vazen. Ja. Ja, daar zie ik ook veel vazen. En je bent ook, dat was ook een nieuw ding, de zijdebloem of kunstbloemen. Ja, dat... ja, klopt. Moet ik nog een beetje uitbreiden. Dat ziet er goed uit, hoor. Nou, dankjewel. En je... ben je gewoon dezelfde openingstijden alle dagen van de week open behalve? Ja, van 12 tot 5. En in de zomermaanden gewoon dinsdag tot en met zaterdag. En in de wintermaanden waarschijnlijk iets minder. Ja, en je was ook nog bezig met een nieuwe website volgens mij. Klopt. Bij Donder. Donder, ja. De jongens zijn druk bezig, dus ik ben benieuwd. En betekent die website, ga je ook dingen met online verkoop doen? Of is het meer om je te kunnen vinden? En, nee, ik vind online niet gezellig. Nee. Ik wil gewoon... contact hebben met de klanten en opsturen. Ja, incidenteel doe ik het wel hoor. Nou, ik zou zeggen, ik laat je nu in mijn rustigheid nog net even netjes maken. Ja, we hebben nog heel even. In ieder geval, dankjewel voor de hele korte rondleiding. Ja, en, alsjeblieft. Veel succes hier. Dankjewel. Super. Met Taco, dan loop je toch binnen. We waren je kwijt, maar je was toch in de buurt. Hoi, hoe is het met jou? Met mij gaat het goed. Je oude winkel, ah. Ja. Doet het zeer of ben je blij? Gemengde gevoelens. Ja, dat snap ik. Aan de ene kant, dus ik vind het heel mooi geworden. En ja... ik mis ook wel weer de winkel, maar daar zijn we aan bezig. Ja, jij gaat hiernaast, ga je wel zelf dus nog verder met de handel. Annelien die neemt een groot gedeelte van mijn winkel in beslag. En ik ga dan verder achter de rolpaan. Ja. Ja, dat wordt mijn gedeelte. Met een eigen ingang? Nee. De ingang is de winkel van Annelien. Oh, dat vind ik al wel leuk. Dan heb je dus een winkel achter de winkel. Dat is voor de mensen die het weten en kennen. Dan moet je wel even goed vegen hoor. Ja. Ik moet het nog wat netter maken. Ja. Maar dat
Dat duurt nog even. Maar jullie zijn sowieso, hè, want nee, er was eerst sprake van dat jullie het samen zouden doen, maar jullie zijn gewoon goede collega's. En, ja. Ja. We hebben altijd goed samen gewerkt. Ja. En vorig jaar was je zo gastvrij om je eigen huis een stuk te laten zien, maar je, in de tussentijd heb je in een paar weken tijd, is er hier opeens, zijn er twee panden verrezen? Of is het één pand? Ja. Nee, het zijn twee losse huizen. Een hele lange voorbereiding, maar na mijn dak ben ik maar verder gaan bouwen. En dit is het resultaat, over twee weken gaan de stijgers weg. En dan... En die ga je verhuren of wat is het idee? Wat ik ermee ga doen weet ik nog niet. Nee. Gewoon bouwen en dan zie je wel. Ja. Maar je bent dus behalve de handel ben je wel iets meer ook bezig nu met vastgoed is misschien een groot woord, maar... Nee, dit kwam even tussendoor. Ja. Dus bouwen kwam even tussendoor en ik hoop dadelijk gewoon weer volledig met de handel bezig te zijn. Ja. Ja, nou ja, je bent in ieder geval lekker aan het ondernemen, leuk. Zo is dat. Even voor de goede orde, als je aan het eind van de winkel bent en je gaat naar rechts... Juist. Dan ga je dus ook naar waar je nu met de nieuwbouw bezig bent, maar daar komt jouw winkel. Hier, dit wordt de ingang van mijn winkel. Ja, precies. Ja. Dat is, ja, nou ja, goed, daar staan, ik zag er net al wat oude borden en dingen staan. Dus, het is totaal nog niet af, nee. Dus daar wordt hard aan gewerkt. Ja, nou super. En wanneer hoop jij te openen, weet je dat? Het hangt er een beetje af wanneer ik klaar ben met bouwen. Ja. Dus daar, ja. Maar dit, jaar, jaar komt het nog wel goed? Eind dit jaar of begin volgend jaar. Check, ja. Duidelijk, dankjewel. Yes.